Het wie het best nog wel een aardige maartijdsdag. En dat wie ik te merken op naar de eilanden, we vol op drukte. Maar we krijgen daar gewoon al wat oorwaartype. Ik zou wel zeggen, de echte droogte is vanaf Takkenbieke voorbij. Joen en vannacht, ik heb het door een vrij heldere nacht, maar temperaturen tussen de 8 en de 10 graden. En via dus net volle wind. En de wind die er stiert, die zie ik het starig gewoon meer het zuiden op. En die is zwak of matig, krijgt 1 en 2 misschien nog een lichte trui in het watergebied. Ja, dat wie je today toch wel los. En dan morgen. Morgen wordt een dag mooi zinnen. Maar let op het dag, ik kom eens op een enkele bui of een buiken. Nou ja, let op het dag in de midden. Maar de meest actieve buien via de provincie, de kustgebieden en de eilanden kunnen het wel eens heel droog houden. En de temperaturen, ik denk dat we morgen uitkomen zomaar bij de 15, 16 of 17 graden heen. En de hegere temperaturen in het oosten en het zuidoosten. En wie weet komt daar nog wel een graadje bij. Maar er is een grote bewolking. En dan de wind uit het westen tot noordwesten mooi, matig gewoon vrij krachtig. Sneeuwen, een dag maar zinnen, een dag maar toch ik wil wat buien en buikers. Ja, die activiteit wordt staan gewoon wat grutter, komt vanuit een wat zee. En de temperaturen komen web wat leger te liggen, 14, 15 graden in de kustgebieden, 16 graden op het verste loon in de provincie. En ik denk dat we het eigenlijk maar dwan matten. En de wind west-noordwest en op een nij matig gewoon vrij krachtig. En dan matten we fruitje. Manje dag maar een aantal buien of buikers en de zinnen erbij. Tiege betekent rein of lichte rein en geen zinnen, bewolkt waar. En baasje, ik ben een paar buien of buikers. En al deze dagen toch wel een meest west-noordwesten wind die matig gewoon vrij krachtig is. En deze dagen een temperatuur om het bij de 15 of de 16 graden heen. En we moeten morgen maar weer even in het waarsje.